Zou dit mijn redding zijn? Ik vond het heel moeizaam gaan. Nee. Zwaar, uitdagend. Maar ik heb het gewoon niet gezien hier. Nee. Ja, nee. Ik weet het even niet. Ik hoop dat hij blijft zitten. Het competitiegevoel kwam in me naar boven en daardoor krijg ik toch wel warm. Dit is de Olympus Challenge. 5 kandidaten krijgen in 4 verschillende challenges de kans om zich te bewijzen als nieuwe visionary van Olympus. Na de 4 challenges komt de grote finale tussen de 2 beste kandidaten op de berg Olympus in Griekenland. Challengers, goedemiddag. Welkom op de Orchideeënhoeve. Te midden tussen de mooie planten en de kleine insecten geef ik jullie vandaag een macro-opdracht. Deze macro-opdracht houdt in: maak een macrofoto met een aparte kleurcombinatie. Denk daarbij aan voorgrond en achtergrond. Jullie hebben een half uur de tijd om deze opdracht te vervullen. Jullie tijd gaat nu in. Succes! Ga weg! Excuseer. Nou ben ik net al in de vlindertuin geweest. Ik denk dat ik daar toch wat een en ander kan zien. Ja, ik moet even... Ik weet het even niet. Nee, ja. Probeer een beetje contrasterende kleuren bij elkaar te vinden, zeg maar. Dus dat, ja, moet ik dat zeggen, het ene uitspringt op het andere. Een beetje te zoeken. Doe hem even na, vind jij dat goed? Ja, ik was op zoek naar een knallende kleur. En ja, ik wil niet overal alle plant van aftrekken. En ik heb een knalgroen hoesje, dus ik denk, ja, dan maar dat. In eerste instantie wil ik een vlinder, een knallende vlinder, op een mooie bloem zetten, maar daar zitten ze niet. Ik zoek een vlinder die ergens misschien op een gekleurde mooie bloem zit. Ja, ik had toch eventjes proberen bij die papegaaien eventueel. Ik ga naar die andere hal. Ik denk niet dat ik hier de foto ga maken. Kijk eens mooi naar mij. Oh ja, zo dicht moet je nu ook niet komen, hè. Ja. Sorry jongens, dat jullie toch. Hey. Ja, nee. Draai nu, draai. Ja. Ja. Kijk eens boos naar mij. Hey. Nee, blijf zitten. Mag ik hier lopen eigenlijk eruit? Ik hou zelf heel erg van de dromerige sferen dit. Dank je, heel even vlug tussen, mag wel, hè? Sorry. Deze was mooier, hè, hier. Contrasterende kleuren. Een bloempje, heel klein. Je staat onder tijdsdruk, er lopen mensen, het is, er zijn genoeg kleuren te zien. Om er ook echt een mooie foto van te kunnen maken, dat vind ik gewoon heel moeilijk. Je hoeft ook maar iets te bewegen of je hebt alweer onscherpte. De laatste minuut is ingegaan, maar ik ben bang dat het niks gaat worden nu. Op het laatste kwam ik het op het idee dat hart van die orchideeën te gaan fotograferen. Zou dit mijn redding zijn? Ik denk dat dit het model van de dag is. Opvallende kleurcombinaties. Het is blauw. Daar wil je niet meewerken. Nee, hè? Nee. Kak. Ja.
Ik denk dat ik voor een bloem ga, want ik heb wel eentje met echt knalroze en knalpaars en blauw erin zitten. Ik hoop dat mijn mooiste foto toch die van de papegaai is. Ik vind mijn foto moet dadelijk aan twee totaal verschillende kleuren voldoen. Ik denk ook dat ik een paar goede papegaaifoto's heb, maar of ik die nu moet gebruiken of niet, ja, dat is voor mij een raadsel. Na de eerste challenge gewonnen te hebben, is dan een hele competitieve ik naar boven gekomen. Dus ik ga zeker voor de winst. Jongens, welkom bij de jurering. Wij beseffen ons eigenlijk dat jullie geen makkelijke opdracht hebben gehad vandaag. Nou, we gaan de foto's bespreken. De eerste foto is van Annelieke. Dat is deze foto. Mooie foto. In het kader van de opdracht heb je goed gekeken A naar de compositie. B naar de aparte kleurcombinatie achterin. Dat vinden wij met z'n allen toch wel erg mooi. Ook de zachtheid die achterin loopt, zeg maar. Goeie foto. Absoluut. Edwin, deze foto. Mooie vlinder. Ik vind wel dat de compositie ietsjes minder is, dat hij iets te veel in het midden staat, voor mij dan. De achtergrond had wat mij betreft iets zachter gekund, maar wel goed rekening gehouden met de kleurcombinaties, zeg maar. Verder een prima foto. José, deze foto. Prachtige kleurencombinatie, goed rekening gehouden met voor- en achtergrond. Ik kan er heel kort over zijn. Goede foto, absoluut. Ricardo, ook mooie foto, mooie kleuren. Absoluut. Ik mis alleen een beetje de voor- en de achtergrond die we hebben gezegd aan het begin van de opdracht. Ik vind de kleuren wel mooi. Ik vind hem ietsjes vlak, maar wel goed je best gedaan, absoluut, op de foto. Ja. Wim, waar ben je? Daar. Goede macrofoto, goede kleuren. Echt typisch macro, wel in het midden, maar in deze foto mag het ook. Compositiegewijs is dat beter, zeg ik. En wat ik mooi vind is, het licht zit in het midden, iets daaromheen, iets donkerder, waardoor je aandacht ook echt naar het midden gaat. Goed gedaan, absoluut. Ja. Dan moeten we uiteindelijk een winnaar bekendmaken. En de winnaar is José. Gefeliciteerd. Het is echt een mooie foto, ondanks dat je een beetje twijfelde aan jezelf. Maar wij vinden met z'n allen dat je zowel de kleurcombinatie als wel de voor- en de achtergrond heb je echt heel goed gedaan. Oh, heel gaaf. Ja. Dus gefeliciteerd bij deze. Dank je. Ja? Ja. Dat ik überhaupt een challenge zou winnen. Nee, gewoon ja. Als ik kijk wat concurrentie is, joh. En ik doe het net een jaartje, dus dan is dit wel leuk. Nu wil ik ervoor gaan ook. Nu heb ik ervan geproefd, dan wil ik meer. Ja.